Het Iepenbier ministerie vervolgt een 29-jarige man uit Drachten voor de Guttebrand, maar een dierlijk slachtoffer onder de kelders in Ljouwert, in oktober. De verdachte zou net voorzichtig genoeg west hebben maar een kachel. De brand ontstieg in de winkel dat de verdachte werken. De resultaten van het onderzoek naar de oorzaak van de brand worden vanmiddag bekendmaken. De Nederlandse student die in Zuid-Afrika verstoord door een uit de hand rond drinkfeest, ziet het op Stendenhege squal in Ljouwert. De 24-jarige man uit Haaksbergen verstoor nadat er maar vrienden in Jiddi vierde. Elke dag is een aantal drankjes en een drankspultje maar een trechter hem vertaald worden. In Lietse cafés in Friesland zonder personeel, maar in kwarten net meer smoked worden. Smoken wordt verbieden in alle horecagelegenheden. De Tweede Kamer had maar een krappe meerderheid van 76 stemmen besletten. Lietse cafés zonder personeel die een nota uitzonderen van het verbod, maar dat komt te vervallen. Joen en vannacht dan in de bewolking, maar het bleef droeg. Het wordt een graad als 12. Morgen een soort zinnen en een temperatuur van 24 graden. Er ziet een matige en vrij krachtige zuidwestenwind.